spreadsheet, dus je moet je Excel-file een andere naam geven. Jullie weten allemaal hoe je naam moet veranderen van een file, toch? Verder moet je blanco rijen toevoegen. Zie je dat? Je moest cellen samenvoegen. Je moest kolom en kolom, rijhoogte enzovoort vergroten en noem maar op. Vergroten en verkleinen van rij en kolom. Verder moesten jullie bijvoorbeeld lettertype, lettergroot, dat weten jullie ook, kleur enzovoort, dat is bekend bij jullie toch? Jullie moesten een sheet een andere naam geven. Ja? Ik neem dit even door, straks ik wijs hoe je het moet doen. Verder moesten jullie, meneer kom snel binnen, hand sanitizer gebruiken eerst, kijk daar. En dan neemt u plaats. En je neus gaat opdoen, niet weghalen, dus mag je niet binnenkomen. Ja? Verder moesten jullie met een formule, wat was een formule weer, wat was een functie weer, weet je? Moest je dus dan een totaal berekenen. En hier staat geschreven hoe wat je moet berekenen. Welke klas gaat het? 431. 31. Ja. Oké, dat gebruiken. En Afina's vraag je even wat je moet doen hoor. Of hij het niet moet rechtstreeks. Ja. Verder moet je een totaal berekenen. En totaal is aantal maal wat hier staat, prijs. Je moet in SRD gegevens kunnen opmaken, je moet je achtergrond kunnen opmaken. Dus al deze dingen moet je dus dan bijvoorbeeld bij Excel kunnen dus opmaken. En hij moet uiteindelijk zo eruit zien. Dat was je opdracht 1. Oké, we gaan het even nu samen bekijken hoe je het moet doen. Mensen, nogmaals, je moet saven. Je hebt je file opengemaakt, je opdracht 1. Kijk, dit is hem. Zien jullie goed op het scherm? Ja. Een beetje groter. En mensen zeggen, je moet hem saven onder een andere naam. Dat doe je bij File, Save As. En dan ga je naar je Home Directory, de spatie altijd. Dan ga je gewoon naar je Home Directory komen. En dan ga je daar naar je file saven onder je naam wat gevraagd wordt. En dan klik je daar nog op Save. Duidelijk? Ja. Oké. Mijn Home Directory is er niet door, dus daarom kan ik niet even bij Home Directory gaan. We gaan naar de volgende stap. Kijk, ik ga een beetje sneller doen nu hoor. Voor dit onnodige dingen sluiten. Ja. We moeten nu bijvoorbeeld rijen toevoegen, dat is punt 2, rijen toevoegen. En men zegt bij doe het zelf. Dus je gaat waar men zegt, doe het zelf daar. En wat is een rij? Dit is een rij. Klopt dat? Dit is een kolom. Dus als men zegt bijvoorbeeld je wil een rij toevoegen, ga je op je rij klikken. En je gaat hem toevoegen door rechts te klikken, heb je dus dan insert. Men zegt je moet 2 rijen toevoegen, dus je gaat 2 keer rechts klikken en op insert klikken. Ja? Dus zo voeg je dus dan een rij toe, 2 rijen toevoegen. Verder zegt men, je moet cellen samenvoegen, van A3 tot en met noem maar op. Dus hoe ga je de cellen weer samenvoegen? Door te selecteren, de cellen wat je wil samenvoegen, ga je selecteren. En dan druk je op de merge and center. Ken je dat nog? Dus hier, merge and center. Zo wordt dus dan je gegevens voor je samengevoegd. Je moet daarna kolombreedte aanpassen. Kolom A moet 51 zijn. En dus dit is kolom A. Kijk, als ik hier sta nu, is dit is kolom A. Nee, wat heb ik iets opgeslagen? Ja, kolom A. Moet dus dan. Nee, dit is kolom A. Ja, mensen, dus dit is kolom A. Ik heb het rij geselecteerd. Kolom A moet 51. Dat doe je door rechts te klikken. Dan heb je kolom wit. En als je een rij wil vergroten of verkleinen, ga je op je rij klikken. Rechts klikken heb je row height. Ja? Oké, we gaan nogmaals een kolom vergroten of een kolom wit en je moet 51 minuten. Als je hier moet zijn, die hand sanitizer, kijk daar en die plaats. Ja? Oké. Als je bijvoorbeeld je rij wilt veranderen, dan ga je rij 3 en rij 6 moet 24 zijn. Dus je gaat je rij 3 selecteren, rechtsklikken weer voor row height en je voert in wat gevraagd wordt. Oké. Tot zover kunnen volgen? Oké, verder gaan we naar de volgende. Mensen lettertype lettergrootte, dat doe je hierboven. Lettertype dat ga ik niet uitvoeren, dat is te makkelijk. We gaan kijken naar sheet 1. Wil men een andere naam hebben, dat is begroting. Ja, men wil dus dan een andere naam plaatsen bij je sheet en dat doe je hier beneden sheet 1. Je kan rechtsklikken of dubbelklikken, je zegt rename en dan verander je je naam naar hetgene wat gevraagd wordt. Dat is dus dan hoe je dingen moet veranderen. Oké, de volgende opdracht is, men wil je totaal berekenen nogmaals en men wil je formule kopiëren. Dus nogmaals een formule. Hè. Men zegt, men wil totaal berekenen hier en het is 4 maal 250. Ja? Wil je aantal daarin hebben en stappen bij een formule waarop weer, je gaat in je cel staan waar je het antwoord wil hebben.
Je kan in de formulebar klikken, je drukt op een is-teken, dus is. Je selecteer je eerste getal, dat is 4. En daarna selecteer je maal, je wil vermenigvuldigen. Toets een maal in op je toetsenbord. Klik op een maal dus. Je selecteer je tweede getal en dan druk je op enter. Dat was een formule weer. Ik herhaal het weer. Je gaat in je cel staan, je gaat in de formulebar het is-teken invoeren. Je selecteert je eerste getal, je gaat vermenigvuldigen, dus je drukt een maal in. Ja, je selecteert je tweede getal en daarna druk je op enter. En ga niet allemaal één voor één doen. We hebben geleerd met de zwarte plus trek je en de rest wordt automatisch berekend. Vergeet dat niet. Ja? Daarna hebben we, men wil de geldbedragen in SRD opmaken in 2 decimaal. Hoe doe je dat weer? Dus je geldbedragen dat zijn hier, gaat het daar. En dat doe je door opmaken, doe je altijd door te selecteren, rechtsklikken en je gaat naar Format Cell. Als je naar Format Cell gaat, dan krijg je een scherm, scherm nog, waar je dus dan kan opmaken als currency, number. Je kan het opmaken als een datum. Dus als ik het zeg, maak hem op als een datum, dan moet je dus dan date en time gaan kiezen. Ja, en zeg maak het op als een percentage, dan kies je percentage. Maar nu wil men SRD hebben. Dus dan ga je kiezen voor currency. En als je op currency klikt, men wil het 2 decimaal. Kijk op hier kan je 2 decimaal aangeven of 1 decimaal. En bij je volgende vakje waar symbool staat, daarop ga je klikken. En je zoekt je SRD. Of je geldbedrag wat gevraagd wordt. Je klikt op je geldbedrag, je klikt op oké en zo wordt hij opgemaakt als SRD weer. Hoe ga je je tabel een rang geven? Op dezelfde manier selecteer hem, weer rechtsklikken, weer naar Format Cell. En daar had je dus nogmaals, dit wat ik net heb uitgelegd, date, time enzovoort. Je hebt alignment onder een bepaalde hoek hadden we. Ken je dat nog? Je hebt bijvoorbeeld font, hoe je dat differente grootte kan veranderen. Verder had je achtergrond opmaken, dat is bij fill. Maar border is als je een rand wilt plaatsen. En de stappen hier waren, je gaat eerst een kleur kiezen, dan kies je je lijn wat je wil hebben. En dan zet je hem waar je hem wil hebben, binnen en buiten. Eerst een kleur, dan een lijn en dan zet je hem waar je wil hebben. Oké? En zo krijg je dus dan een rand voor jou op je gegevens. Dat was dus dan deze opdracht hier. Natuurlijk ga je uitvoeren wat gevraagd wordt, welke rand enzovoort. Ja? We gaan naar de volgende opdracht, dat is opdracht 2. Men zegt je moet GSM openmaken. Ik ga even doornemen weer met jullie, wat wil men hier hebben bij GSM. Men wil hier bij kosten per dag, in je cel hier, wil men aantal minuten maal 40, dus maal GSM kosten per minuut. Hebben jullie begrepen? Dus men wil 10 maal 0,40 en antwoord daar. Ja, is weer vermenigvuldigen. Maar als je goed kijkt, hier zijn de getallen ver van elkaar. Net waren de getallen naast elkaar. Zie je het verschil? Dus dit zijn hier naast elkaar, maar de getallen hier, die 2 getallen zijn ver van elkaar. Dus dan ga je straks bepaalde dingen niet kunnen doen. Daarom praat men over een absoluut celverwijzing. Zodra getallen ver van elkaar zijn. Oké. Het staat duidelijk wat je moet vermenigvuldigen enzovoorts. Dus wij gaan het uitvoeren nu. Je gaat je file openmaken, GSM. Ja? Ik luister naar jullie. Wat stappen weer? Je gaat in je cel staan. Ja? de In de formulebar. yes Is-teken invoeren daarna. eerste Je selecteert je getal 10, daarna maal. Selecteer daarna je volgende getal. En dan druk je op enter. Ja? Maar nu als je, ik heb je nog gezegd, als je zou trekken met de zwarte plus, zou je dus dat zien. Maar nu zie je het niet. Nogmaals, omdat de getallen ver van elkaar zijn. En hoe ga je dat oplossen weer? Door in je antwoord te gaan staan, in je coördinaat hier moest je iets absoluut maken. En wat moet je absoluut maken? 0,40 Het ene getal dat 1 keer voorkomt. Je wilt toch al deze getallen hier met die ene getal daar vermenigvuldigen? ja Dus dan ga je die ene getal absoluut maken, dat is C7. Dus in je antwoord nogmaals, je resultaat, moet je die C7 absoluut maken. En dat kan je op 2 manieren doen. Je kan gewoon op een dollarteken plaatsen, ja, tussen die C en 7, of je kan gewoon je F4 indrukken. Ja? Wanneer je met F4 werkt, dan kan je zowel in kolom of in rijvorm werken.
Dus ik zou je aanraden om gewoon dit even met F4 te werken, liever. Het beste. Ja? Je drukt op enter en dan klik je op je antwoord, je trekt met de zwarte plus en dan krijg je je antwoord. Ik heb een vraag hiervoor. Dus dan moet je, dus als je die met F4 Je moet moet, luider praten hoor. als je met F4 wil werken, dan wat moet je doen? Dan moet je in je, Gewoon weer daar staan en Aha. gewoon op F4 drukken. oké. Dus dat is CNC van Maakt de uit, maakt uit. Je kan gewoon ergens staan, voor of F4. midden Goed maakt te het uit. zien. Je moet gewoon daar staan waar er rood. Waar je cel is, waar je coördinaat hebt, je kan hier ook ervoor, als je daar zou staan en druk op F4, wordt het hetzelfde. Oké. Ja, maar je moet wel bij je coördinaat gaan staan. En je moet het selecteren. Je moet Nee, het. nee, nee, je hoeft niet te selecteren, hij wordt automatisch. Oké. Hij wordt automatisch zo voor jou opgemaakt. Wanneer je F4 drukt. Ja. Oké. Ja? F4 nou Dat jadi was eerste. absoluut de celverwijzing. Toevallig niet toch? Ja. Zeg je wat? Nou, met hem praat ik even. Ja, we gaan naar de volgende opdracht. Dat was, als je naar je opdracht kijkt, dit was meer met functies. Kijk, hier we moeten functies berekenen. Jullie hebben net gezien formule. Nu ga je kijken weer wat een functie weer was. Toch? Maar men wil hier weer hebben, we gaan even kijken, men wil het totaal hebben van deze getallen hier. Totaal is som. Men wil de aantal is kom, kleinste is minimum, grootste is maximum en gemiddelde was average. Kom het een beetje weer terug wat die dingen waren weer? Ja, ja. Oké, hoe bereken je dat weer? We gaan het uitvoeren nu. Verbruik was dat. Ja. Duidelijk? Functie, hoe bereken je dat weer? Je wilde je antwoord hier hebben. Hè? Je wil je antwoord ook hier hebben, bij totaal wil je antwoord totaal van deze getallen hier hebben. Dus je gaat daar staan waar je het antwoord wil hebben. Daarna ga je naar je fx, je klikt op je fx, er verschijnt een scherm en dan moet je gaan opzoeken wat je wil berekenen, dat is totaal, de som. Je klikt op oké, je scherm verandert weer in een paar vakjes, je klikt op je eerste vakje, klik op je knopje, niet alleen maar op het knopje. Je selecteert je de getallen, je gaat terug naar je knopje en je klikt op oké. Dat waar is dat. Ik herhaal het weer, aantal. Je gaat op fx klikken, je zoekt, aantal is count in het Engels. Je klikt op oké, knopje klikken, selecteer je de getallen, teruggaan naar je knopje en je klikt op oké. Ja, en als je de rest wil berekenen, is gewoon met een zwarte plus trekken en dan wordt voor jou berekend. En dit ding was weer, omdat je kolom te klein is, moet je je kolom vergroten. Ja, je in een foutmelding hier, dan zeg je kolom is te klein. Begrepen? Ja. Oké, dan gaan we naar de volgende opdracht. Ik heb een temporary account aangemaakt die iedereen kan gebruiken nu. Alleen gaat later die namen Mijn hele bedoeling is, ik wilde eigenlijk vandaag inloggen, want ze moeten examen volgende week maken toch? Dat is eigenlijk de bedoeling. Want eigenlijk denk ik dat ze echt nu gaan inloggen. Dus nu hebben ze het niet nodig. Nee, dus ik wil wel inloggen, maar Nee, dan gaat op hij het het moment moment sturen, dan kan ik het voor u regelen. als zij even snel van elkaar regelen, zo goed. Ja. Ja? Dankjewel. Oké, we gaan verder mensen. Ik ga even voor alles openmaken, want het duurt te lang om open te maken steeds. Supertest. Mevrouw, maar die dingen daar krijgen we wel, toch? Die files daar. Alles krijgen. Oké. Ja? Anders heb je niet genoeg tijd om in te voeren en alles opnieuw. Dus deze opdrachten zijn hetzelfde van net. Met functie en formule. Kijk, dit zijn de functies weer, dus dat ga ik niet meer herhalen. We gaan kijken naar deze ene opdracht weer. Ja, we hadden, ik weet niet of jullie nog kunnen herinneren, we hadden 3 sheets, week 1, week 2, week 3 en week 4. Jullie hebben net gezien hoe je in 1 sheet moet berekenen, maar nu ga je kijken hoe je met 4 verschillende sheets moet berekenen. En dat is dus aan deze ene opdracht hier. Dus je gaat 4 sheets, week 1 tot en met week 4, je totaal berekenen. En men wil het in een aparte sheet hebben. Maar voordat men het gaat doen, wil men dus dan eerst totaal berekenen per pom, per week. Dus goed lezen, als men zegt per week, dat is week 1. Per pom, dat is dus dan van pom 1. Ja toch? Ja, ja. Wil men het totaal hebben. Oké, hoe gaan we dat doen? We gaan dat even uitvoeren. Je hebt dus dan de totaal hier nogmaals. En men wil per pom, dus dit ding hier wil men optellen. Toch?
En men wil het met een functie, dus goed gekeken wat gevraagd wordt. Functie, dat is fx, of je kan op die autosom hier drukken. Maar als men praat over een formule, dan is het gewoon in je formulebar is invoeren. Ja, maar men zegt hier bij opdracht was het een functie. En de snelste manier is om dit op te tellen, is gewoon selecteren en drukken op de autosom. Dat is ook een van de drie, er waren 3 manieren. Hè? Je gaat op je antwoord staan, trek met de zwarte plus en de rest wordt voor jou berekend. Dus dat herhaal je steeds. Selecteren, autosom op je antwoord trekken en de rest wordt voor jou berekend. Dat was je eerste opdracht. Ja? Je gaat op je dingen klikken. Nogmaals, je selecteert je gegevens. Je drukt op je autosom. Maar onthoud één ding, ga niet zo trekken met de zwarte plus. Anders ga je alles hier weghalen. Je gaat op je antwoord en dan trek je met je zwarte plus. Ja? Oké, men zegt daarna bij je volgende opdracht, men wil een nieuwe sheet. En daarin moet je je totaal gaan berekenen. Dus een nieuwe sheet voeg je toe door op de plusje hier te klikken. En hier ergens wil men ons totaal bijvoorbeeld hebben. Van week 1 plus week 2 plus week 3 plus week 4. Maar met behulp van een functie. Dus je gaat werken met de fx. Oké, wat zijn de stappen weer? Je gaat om je antwoord hierin te plaatsen in de sheet 1, ga je natuurlijk in je sheet 1, daar klikken waar je antwoord wil hebben. Dat zijn de stappen. Je gaat altijd eerst waar je antwoord wil hebben, daar klikken. En je wil met een functie, dus je gaat klikken op fx. Ja? Men wil de som berekenen, dus je gaat klikken op som. Je klikt op oké, het zijn weer dezelfde stappen, maar nu ga je niet met 1 vakje werken, want nu heb je 4 sheets. Dus de stappen zijn, je gaat op het knopje klikken, je gaat naar je sheet waar je je gegevens hebt, ze zijn hier, en je selecteert de getallen. En dan je wil alles hier optellen. Totaal van alles. Dus dan ga je dit moeten selecteren, niet alles, dit hele ding hier. Maar je hebt het al berekend, toch? Oké, je gaat terug naar je scherm. Je hebt dus dan week 1 gedaan, nu ga je naar het tweede vakje. Dus op het knopje klikken. Je gaat naar week 2 en je selecteert dus dan je gegevens weer. Je gaat terug weer naar je knopje, nu ga je weer naar het volgende vakje. Week nummer 3, weer op het knopje en zo ga je verder de gegevens selecteren. Ja? Weer naar week nummer 4, dan is het week 4 klikken, selecteer je gegevens. En bij je laatste stap, ik moet wat ik doe, bij je laatste stap moet je nooit teruggaan naar sheet 1. Dus je gaat op je knopje klikken, ja? Je gaat niet terug nergens, je blijft daar en dan klik je op oké. En hij wordt dan automatisch voor jou berekend. Dus kijk goed naar je sheet hier. Hier zie je som van week 1 plus week 2 plus week 3 plus week 4. Dus dat moet je goed gaan kijken of het goed berekend is. Dat was koppelen van werkbladen. Dan kijken we nu naar de volgende, dat is Cooper-test. Dat is een if-functie. Kijk hem hier, if-functie. Als je nergens het woord if-functie, zodra men ergens voor gebruik maakt van als is letterlijk in het Engels if, toch? Ja. Ja. En om het makkelijk voor jezelf te maken, mensen gewoon letterlijk wat hier staat, omzetten in een if-functie. Gewoon letterlijk wat het verhaal hier zegt, als, de, afstand, noem maar op, ga je omzetten in een if-functie. We gaan even bekijken weer. Kijk, mensen zeggen als de afstand. Waar is je afstand? Hier, toch? Kijk dan daar, afstand in meters. Ja toch? Ja, even. Mensen, als het groter is dan 2500, dan krijg je als beoordeling, waar is je beoordeling hier? Dus hier wil men hebben, daar moet verschijnen goed of slecht. Ja? Maar wat heeft men hier gezegd? Als je afstand in meter groter is dan hier 2500, hier is het kleiner dan 2500, klopt dat? Ja, even. 23 zoveel is toch kleiner dan 2500, dus wat krijg je als antwoord hier? Slecht. Slecht. Is 2900, wat krijg je als antwoord hier? Goed. Ja, nogmaals, niet invoeren met gewoon, maar je moet met een if-functie werken. Voor de mensen die het gaan invoeren met de hand, je krijgt geen cijfer hoor. Je moet het met een if-functie doen. Oké. Nogmaals, letterlijk wat daar staat gaan we weer uitvoeren. Hè? We gaan if-functie, dat is gewoon in je stel weer staan in je formulebar. Er waren een paar regels bij een if-functie, dat moet je wel proberen te onthouden. Je begint altijd met een is, if en een haakje open. Standaard. Hier staat letterlijk als, dus we gaan naar het verhaaltje weer kijken. Als je afstand, waar is je afstand? Hier toch? 23 zoveel. Dus we gaan kijken, nogmaals hier. Als je afstand, dat is hier,
je getal dus. Je getal is in B6. Zie je dat? Je mag hem invoeren B6 of je kan ook selecteren. Ja, dus hier staat als je afstand, dus als je B6 dus, wat heeft men daarna gezegd hier? Groter is dan 2500. Dus letterlijk weer ga je hier invoeren, groter is dan 2500. Komma is gewoon een regel, dus na je dingen vergelijking heb je een komma, dan heb je dus dan je antwoord. Wat krijgt men als antwoord? Bad. Slecht. Goed. Oh, Zie je dat? goed. Oh. Dus het antwoord die je dus dan hier gaat plaatsen bij je if-functie is gewoon wat gegeven is. Ach, sorry hoor, moet ik invoeren bij nu. Goed. Ja, maar bij een if-functie teksten moeten tussen aanhalingstekens. Dus nogmaals, dat zijn gewoon regels. Je moet niet zomaar buiten klikken hoor, dat heb ik net gedaan. Gewoon tussen aanhalingstekens. Oh ja. Ja? Ja. Daar heb je weer een komma, want er is nog een andere vraag hier gesteld, of dingen gegeven. Men zegt, voor alle andere gevallen is het slecht. Ja, dat staat daar. Mhm. Maar wat is die andere gevallen? Hier is Onder, het groter dan. Dus kleiner in dan. andere gevallen is het kleiner dan. Maar is het kleiner dan of gaat het kleiner gelijk aan? Want hier staat groter dan. Kleiner dan. Nee. Groter dan, dus is 100% niet gelijk aan, toch? Maar ergens moet het gelijk zijn dan. Hoe je draait of niet. Als die ene groter is, dan is die andere kleiner gelijk aan. Als die ene kleiner is, dan moet die andere groter gelijk aan zijn. Ergens moet een gelijk aan zijn. Is dat duidelijk? Ja, Oké, je dus de volgende hier, dus we gaan niet, wat is het ding? Ja, hier. Je gaat gewoon weer door. Dat is de volgende if. Dus if, weer, dus na je komen volgen weer if, haakje openen. Dus hoe je was begonnen hier, hè, ga je door weer opnieuw, haakje openen. Dus als wat? Als je afstand in meter nu, toch? En je afstand in meter, dat was weer in B6. B6. Ja, als je B6 nu, wat hebben we gezegd? Kleiner gelijk is aan 2500, Komma. komma, regel, Slecht. krijg je als antwoord Aanhalingsteken. slecht. Tussen aanhalingstekens. Je kan die aanhalingstekens ook eerst plaatsen en dan slecht mag ik het doen. Ja? Komma, haakjes En sluiten. er is niks meer gevraagd, gezegd, dan ben je klaar en je hebt 2 haakjes opengemaakt, dus pas aan het eind sluit je met 2 haakjes. Dan druk je op enter. Als je antwoord hebt, trek je met een zwarte plus en de rest wordt voor jou berekend. Ik hoop dat het een beetje duidelijk is. Oké. Ja, precies wat hier staat, letterlijk zet je eigenlijk om in de if-functie. Alleen de regels, komma, noem maar op, haakje moet je wel onthouden. Maar je moet toch letterlijk if typen. Ja? Je moet wel intypen, ja. Maar dus if, je schrijft, je typt letterlijk i. Is, if, ja, Oké. intypen. Oké, yes. Ja? Dat was nogmaals een if-functie, mensen. Ik ga jullie hoofd niet vullen, ik had jullie huiswerk gegeven van Shaxis. Vul je hoofd niet met die if-functie, probeer deze te begrijpen. Ja? Als je, net had je te maken wel met een tekst, hè. Als je dus dan, als ik geef voorbeeld, als je zou zeggen, ik wil een getal zien verschijnen. Wat was het verschil? Want deze ene opdracht moet je een getal laten verschijnen, toch? Wat was het verschil? Weer, in een if-functie. Precies zo, maar je moet onthouden, teksten worden tussen aanhalingstekens in plaats van Dus getallen dit, niet. dus niet, ja, zeker. Dat is het verschil. Ja, je Teksten tussen aanhalingstekens, maar getallen moeten niet tussen aanhalingstekens. Ja, je ziet. Oké, dus dat is het enige verschil. Dan gaan we kijken naar les 5. Dat waren grafieken en zo denk ik. Ja, grafieken. We gaan even kijken hoe je een grafiek weer moet maken, mensen. De stappen zijn 23. altijd eerst selecteren. We gaan een lijndiagram maken. Je selecteert je gegevens, je gaat naar insert. Je gaat dan je grafiek kiezen. Wat je wil maken, een lijndiagram. Let goed op wat gevraagd, welke soort lijndiagram. Dan kies je dus dan dat. Ja, ze hebben allemaal een naam. Weet je dat nog? Kan je het nog herinneren? Als je hierop klikt, heb je dus dan, deze heet zo, 100 stack, deze heet bijvoorbeeld 100%, noem maar op. Deze heet line with markers. Ja? Oké, Excel gaat altijd een grafiek voor jou maken, maar niet altijd is het juist. Het kan zo zijn dat je geluk hebt dat het wel goed is, dan hoef je niks meer te doen.
Maar hier, als dit niet juist was, dan moet je het opnieuw weer corrigeren. Of je het zelf maken. Dat waren de stappen eigenlijk. Hoe corrigeer je, maak je je grafiek opnieuw? Door te gaan naar, je moet altijd in design zijn hoor. Ga je dus dan select data zien. Ja, als je op select data klikt, krijg je dus dan een scherm. En wat ik je hier had geleerd is, deze kant is altijd je y-gegevens en dit is altijd je x-gegevens. En je moet natuurlijk weten wat is x en y hier. Jullie weten altijd, je x, daar krijg je altijd categorieën, namen, landen, noem maar op. Van gewoon, je doet eigenlijk niks ermee, maar de getallen, meestal, zijn eigenlijk datgene wat je gaat uitzetten. Oké, de stappen waren hier, alles weghalen, remove. Daarna ga je het zelf toevoegen, add. Ja, en dan ga je dus dan hier gewoon kiezen wat gevraagd wordt. Hier vraagt men een naam, dus het wordt dan name. Dus dan ga je de naam van je lijn plaatsen. Wat is je lijn? Dus de e-waarde toch? We zijn bezig met e. Dat is hier, dit gedeelte hier. Ja toch? En je klikt altijd op je knopje, niet erin, dus niet in het vakje klikken, maar op het knopje. Je klikt op het knopje, men wil een naam hebben. Dus je gaat je naam selecteren. Je gaat terug naar het knopje en dan krijg je een naam te zien in je grafiek. Hier wil men een value, dat is de e-value, dat zijn deze getallen hier. Je klikt op het knopje, je selecteert je e-gegevens. Je gaat terug naar het knopje en zo krijg je een lijn te zien. Je hebt beide vakjes ingevoerd, je klikt op OK. Ja? Je hebt je y-gedeelte al gedaan, nu moet je je x-gedeelte doen. En dat doe je door op edit te klikken, hier zie je 1, 2, 3 dag. Maar dat wil men niet hebben, men wil januari enzovoort. Dus je klikt weer op je knopje en selecteer wat je wil hebben op je x-as. Je gaat terug en zo krijg je dus dan je gegevens op je x-as. Je klikt op OK, je hebt beide dingen gedaan, dan ben je klaar, je klikt op OK. Wat je ook moet kunnen doen bij een grafiek is een vergelijking zetten. Dat is gewoon door op je punt te klikken, rechts klikken en dan klik je op Add Trendline. Ja? Dus nogmaals een vergelijking is op je punt, rechts klikken, Add Trendline. En dan moet je kiezen voor Display Equation on Chart. Bij deze ene scherm. Display Equation on Chart. En zo krijg je vergelijking. Wat je ook moet kunnen doen bij een grafiek is, bij Quick Layout moet je dus dan de grafiek ook anders kunnen opmaken. Stel bijvoorbeeld dat ik zeg maar ik wil een label op de x-as en op de y-as, noem maar op. Dat doe je bij de Quick Layout. Ja? En je grafiek kan je in een aparte werkblad plaatsen, dus dat doe je door de rechts te klikken. Bij rechts kan je ook alles terugvinden hoor, wat ik net heb uitgelegd. Op je grafiek. Move chart, het woord zegt al move chart, je wil een aparte blad hebben, dat doe je bij New Sheet. Oké, en zo krijg je hem een aparte blad. Dat waren de punten van grafieken dat je moet weten, kunnen uitvoeren. Ja? Kijk even verder wat gevraagd weer was. Dit is conditional formatting. Ik ga een ander voorbeeld wijzen. Bijvoorbeeld deze hier weer. Ja. Hier heeft men opdracht gegeven van je wil, of men wil hier, je getallen hier wil men met rood en blauw. Ken je dat nog? En je moet hem niet kleuren, hij moet automatisch rood en blauw worden. Ja? Je opdracht staat wel hier, mensen, als de grootte gelijk is aan 5,5 krijg je een blauwe kleur. Ja? En als het kleiner is dan 5,5 krijg je dus dan een rode kleur. En hoe doe je dat weer? Maar jullie gaan niet echt met 5,5 kunnen werken, maar met 5,4 mensen. Onthoud dat even. Want gelijk aan ga je niet terugvinden. Oké, wat zijn de stappen? Dat doe je bij conditional formatting. Je selecteert natuurlijk eerst je gegevens wat je wil opmaken. Je gaat naar conditional formatting. En dan ga je naar highlights. En hier had je de optie greater than en less than. Ja? En je gaat aangeven wat hier gevraagd is. Bijvoorbeeld, dat ga je uitvoeren dus. Greater than, dus groter dan, wat? 5,4 krijg je dan een blauwe kleur. Dus je gaat hier zoeken waar is de blauwe kleur. Als het niet voorkomt, dan vind je terug bij Format Cell. Dan zoek je dus dan je blauwe kleur, oké, en zo krijg je een blauw opgemaakt. Maar dan ben je nog niet klaar, je moet hem ook rood gaan opmaken. Dus je gaat weer selecteren, weer naar conditional formatting, less than, en dan ga je zeggen less than 5,4. Dan krijg je dus dan een rode kleur of achtergrond. Je moet wel opletten wat gevraagd wordt. Hè? Hier tegen zijn achtergrond of rode tekst. Wij zijn rode tekst. Oké, en zo wordt hij met rood en blauw voor je opgemaakt. Weer. Ja? Dus als je je getal hier zou veranderen naar een 7, moet hij automatisch blauw worden. Ja. Dat is een conditional formatting. Ja.
Dat was conditional formatting. En als laatst hebben we filter. Dit had ik wel niet uitgelegd in de klas, want de laatste les hadden jullie niet gevolgd. Toch? Dus dat was eigenlijk een les dat ik nog moest herhalen. Nog wel even nog pauze. samen met jullie moet uitvoeren eigenlijk. Ja? We gaan even samen kijken en straks gaan we kijken om in te loggen. Hoeveel tijd hebben we nog?